De man links in beeld is Tom Simpson, de eerste eredivisietrainer van Ares. Hij helpt door de steeds de play-offs, maar waar toen met 2 nederlagen uitskekelen. En dat is het verschil met dit seizoen, want nu staat er al een overwinning op naam van Ares in Den Bosch. En kan dit dus de allesbeslissende tweede wedstrijd worden. Dit is Tristan Blackwood, de man die het begon voor Ares, maar een paar maanden geleden naar Den Bosch weer omhellen waard. En hij zet de gasten op 6-2 voorsprong. Maar Ares die wil vanzelfs het karwei thuis aanmeidje. En dit is Jamie Miller met de 3-punter. En hij zorgt het voor lucht bij Ares. De voorsprong die wordt dan een feit, want bij Den Bosch daar rent het al net zo soepel. De Bossenaren kwakkelje al een paar weken, hebben een aantal blessures in de ploeg en de prestaties bemin. Bij Ares zit het nou eens een keer mee. Dit is Rijn van der Kamp, weg met de 3-punter en ik met de voorsprong van 8-6 voor Ares. Peter van Paasen baalt, de topspeler, vrienden hier de beste speler van Nederland. Hij is blesseerd en zorgt dat zijn ploeg het dreig gaat zien Ares wat bijzonder scherp van afstand zit. Sam Jones, met ook een 3-punter. En Ares die is bijzonder op dreef, want daar is Greg Moore. Het ben ik alle verschillende mensen die het van grote afstand scoren kennen. En dan rennen ze uit naar Santje 8. Zocht ik Maarten van Gent, de interim trainer van Den Bosch. En zijn ploeg die had het dreig en maakt het werkje om die puntjes binnen wat te sprokkelen. Hier dan toch de score van Anthony Richardson. 24-15, het wordt een beetje draaglijker. Maar bij Ares rent het als slietjaard. De ploeg zit in een flow. En van grote afstand in de allerlaatste seconde van de shotklok is het op een ei Greg Moore. Een echte buzzerbeater. 27-15. Een groot god in het voordeel van de Leeuwaters. En daar is dan voor Den Bosch de nummer 10 Steenvoorde die het verschil een beetje waarom brengen kan. Maar in het tweede kwart speelt het Ares misschien wel het beste basketbal van dit seizoen. Ek al geen die ballen mis, er wordt knokt, er wordt op een nij die bal inbracht. En wat nog belangrijker is, het wordt ik gewoon aanmaken. Rijn van der Kamp op een nij met een 3-punter. En dan gaat het heel hut. 38-22. En dan zullen we bij een gallery play. Het is Sam Jones die het aanmaakt mee. En het grote Den Bosch dat Ares broekt als opleidingsteam zocht je een hele grote achterstand aan. En een sensatie is dus in de maak. Want als Ares hier wint, dan binnen ze gewoon verder naar de hele finale. En daar ligt het op, ja, want daar is weer Greg Moore. En het gaat groeit en groeit. Moore weer heel zuiver met 4 rake scores uit 5 afstandtreffers. En Daryl Monroe, die bepaalt de rijstand op maar liefst 53-30. 23 punten voorsprong. En dan mag het dat net meer misgaan. Maar wat kan het grote Den Bosch dan nog? Want dit is natuurlijk een blamage. Een ploeg met een begrutting die het volle hege leidt is die van Ares. Anthony Richardson die brengt het verschil weer om tot 11 punten. Hij was topscorer met 16 punten van Den Bosch. Maar het is vanzelfs net genoeg om de Leeuwaters benauwd te maken. Want Ares die pikt het op het tijd weer op. En er is werklust te zien. Ze knokken als team. Ze zijn sterk. En ze hebben Daryl Moore. En die is net uit te stoppen. Hij verdient hier de score en de bonus. En tilt het verschil weer naar 62-49. En dan werd Els en Ian in Ljouwert. Hier gebeurt wat moois. Hier wordt historisch kreun. Jamie Miller. En dan slag het echt alles. Ja, dit is een ploeg in vorm. Dit is een ploeg die verdient om er onder verder te komen. En vanzelfs gaat er dan wel eens een lietsbaltje mis. Maar het gaat dus wel vies te groot. Tristan Blackwood. Ja, voor hem is het sneu dat hij nou in Den Bosch speelt en net meer in Ljouwert. Want hij weet dat hij een dikke nederlaag voor de kiezen krijgt. Ares mij het aanmeidje. We zitten in de slotfase van de wedstrijd. En dan zorgen we de Rijn van der Kamp. 1 keer, 2 keer, 3 keer, dan is het rekken. Ares pakt een dik verdiende overwinning, 87-74. En voor het eerst in de clubhistorie komt Ares uit in de hele finale bij de beste fjouwer van Nederland. We're the big brother today of Eiffel Towers. For 1 year, we're the big brother, they're the little brother, and it feels really good. We're in a good flow. I've been working on getting to this point for the last 5 or 6 weeks.
with changing a couple of things up in our tactic and changing the way we practice. And it looks like everything's working out the way I wanted it to. Het is heerlijk om te zien, het is heerlijk om te spelen. En we zijn een rond verder voor de eerste keer. Het is echt lekker, echt lekker. We gaan gewoon door. Ik wil gewoon winnen. Ik wil elke wedstrijd winnen. We hebben een goede kans, we hebben een goede ploeg, een goede coach. En ja, we zien wat we kunnen bereiken.